Zeg, je bent back af na deze repetitie? Back af. Uitgeput. Claudel heet je, hè? Ja. En jij? Bill. Bill. Beide Amerikanen, ja, in dit stuk? Nou, hij mag zeggen ik ben Bill en ik mag niet zeggen ik ben Claudel. Dus niemand komt er ooit achter. Staat in het programma, neem ik aan. Jij noemt mij Bill. Je zingt, wat zing je ook weer? Ik zing nooit Bill. Hij noemt jou Bill. Bill, zeg je. Ze komen erachter dat ik Bill ben. En jij bent vermomd als Boliviaan? Ja, eerst als Boliviaan en uiteindelijk ben ik dus Amerikaan. En hoe is het om met zo'n orkest te werken voor jou? Geweldig, geweldig. Doodvriezelig, maar heel geweldig. Eng. Ja, vreselijk. Maar leuk om te doen. Ja, heel moeilijk tellen al er. Je telt je suf, hè? Ja, maar iedereen helpt natuurlijk, Peter Schat. En ja. Voor de naaste liefde wil ik, voor de naaste liefde wil ik doden. Voor de naaste liefde, voor de naaste liefde wil ik doden. De naaste liefde is een onverborgen vragen naar het goede. Van de naaste liefde doet niemand. Ja, en dat stuk over die slangenvanger heb ik van Louis gehoord. Dat is gecomponeerd in jouw stijl. Herken je dat als zodanig? Ja, nou, na een hele tijd. Maar ik vind het echt leuk om te zien. Maar je had het best geschreven willen hebben. Ik vind de muziek erg mooi. Ik vind het vooral knap dat hij het op deze tekst heeft gemaakt. Want dat lijkt me, dat zou ik niet kunnen. Gelukkig is de slangenvanger als hij bij zonsondergang een avondrote gevederde slang heeft gevangen. En bij maanlicht kwijlend van verlangen een droom van een meisje in zijn armen kan prangen. Zo dient de vanger dan zijn landsbelangen door het zingen van verraderlijke zangen. Ja, jullie hebben ook nog een stukje vrije expressie, hè? Ja. Dat is ja. Meer Misha Mengelberg. Oh, dat heeft Misha voor zijn rekening. Misha heeft daar de ondergrond, kunnen we zeggen, gemaakt. Maar verder wij... is het, geloof ik, moeilijk om te zien wie precies wat gemaakt. Wat is het nu? Ja, weet wel het vooruit. 2, 3. Ik ben er zijn niet ongelijk. Ik ben de man. Ik ben de vrouw. Jij bent rijk. Jij bent rijk. Yeah!